7 knal 17 is dat kappa. Ja, kan. Kanaal 1 zo. Waterhuis bij standby. Ja, kanaaltje 1. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Wat is het weer een troep op de FM. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Zo loopt het hele zaakje nog eens blem. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Wat is het weer een troep op de FM. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Zo loopt het hele zaakje nog eens blem. Oh, wat is het weer een grote rotzooi. Op dat nieuwe bakkie van de FM. Oh, wat is het weer een grote rotzooi. Met al dat geknijp en QRM. Ach, je kan elkaar haast niet meer horen. Want het is te druk op de FM. Iedereen zit iedereen te storen. Je krijgt niks dan herrie in je tent. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Wat is het weer een troep op de FM. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Zo loopt het hele zaakje nog eens blem. Oh, wat is het weer een grote rotzooi. De knijpers hebben eindelijk hun zin. Oh, wat is het weer een grote rotzooi. Je zit met je half wat je in de min. Mensenlief, je moet nu toch begrijpen. Zo kan het zenden echt niet verder gaan. Je buurman wordt zo ziek van al dat knijpen. En schaft zich weer een AM-bakkie aan. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Wat is het weer een troep op de FM. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Zo loopt het hele zaakje nog eens klem. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Wat is het weer een troep op de FM. Wat een rotzooi, wat een rotzooi. Zo loopt het hele zaakje nog eens blem. Zo loopt het hele zaakje nog eens blem.